Tialf lieke de druk van Almere te veel. Daar moet een nieuw stadion met 1200 meter baan komen. In de jerdere plan van de vernijbouw van Tialf op het Joodijstige plak staat één baan van 400 meter plant. Maar dat komt toch roos. Er wordt op dit moment hard gewerkt aan een programma van eisen. En daarin consulteren wij de schaatswereld in de volle breedte. En daaruit komt heel erg de behoefte naar voren van, noem het maar, een maximale trainingsomgeving. Kortom, een extra trainingsbaan erbij voor de profs. Ja, daar zou dan sprake voor zijn om meer ruimte te creëren, zodat 24/7 de beschikbaarheid is van een trainingsaccommodatie. Nevens de stuurgroep die de plan uitwerkt voor de vernijbouw is er een soort verlet van een permanente trainingsbaan voor de topsporters. Wat de kosten binnen is nog net bekend. En dat zal ik net eerder als in september hier al terugrekenen wijzen. Eerst moeten wij helder hebben wat precies aan de ene kant zeg maar als evenementaccommodatie het maximaal kan worden neergezet. En aan de andere kant een toptrainingsomgeving te creëren. In het eerdere plan kost het de vernijbouw van Tialf 50 miljoen euro. Een part van het geld moet van het 3 komen. Het nieuwe regeer moet er nog een besluit toe nemen.